Is juf er nog? Hey juf. Hey Zaken. Moet je me helpen? Nou, net echt hè? Wat is er voor juf? Zwemballen. Oh, sorry. Achterplaats. We hier wat voor je en dan goed zijn je wat voor us hè? Door een ruil. Lekker. Goeiedag, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is weer heerlijk warm waar. Dus van de middag zit ik even te zwemmen bij ieder boutje. Dus die gaan zwemmen achter ons. Dus heerlijk. Maar van de morgen had ik al even wat huishoudelijke taakjes doen. Even himmelen en even was doen. Ik denk van dan had ik vanmiddag even vrij vanzelf. Ik zal mijn zaken aan nog even wat posters ophangen van de chitslag. En ik ben nu nog even onderwijs naar Dokkum voor een babyswembaan en een badcape en een zwembroekje voor zaken. Zodat we even zien wat ik vinden kan. Zodat we lekker zwemmen kunnen bij ieder boutje thuis. Dus ik zou zeggen, volg je hem eens weer. Dan is er weer een mooie dag voor de chitvlog. Nou, ik ga een zwembroek van zaken. Maar ik zeg, dat is wel een leuke ding. Dus ik ga mijn tiert een beetje verskieten. Dus ik ga afpraten dat ik onkomende vreten weer even kom met de bandjes van wat kleintjes. Want nou ja, dan met zaken ik even mij om te passen. En ik vind no fiesta hier om te passen met Ildau. Dus ik zei, dan kom ik vreten wel even weg. Dus dan zullen we dan even een leuke kleintjesziekje van beide bandjes. Daar heb ik wel echt vet zin in. Maar ik ga dus nou net meer een badcape. Dus het wordt gewoon een handdoekje voor Ildau. En een zwembaan. Nou, ik leeuw dat Beb Klaasje nog wel in het tuin. Dus ik ga het voor Ildau. En dan met zaken, maar gewoon zonder zwembaan. Die had nou echt zien B-diploma. Dus in principe kan hij nog zwemmen. En ik dacht misschien het boutje. Ik wil een zwembaan. Verzel. Dus ik zal naar Broeksterwoud om de posters op te hellen. En dan hel ik zaken uit squallen. Hing je weer daar even een poster op. En dan gaan we daarna lekker zwemmen. Ik had er zin in. Beppe Klaasje had altijd nog van alles. Dus Beppe Klaasje had een babyswembaan voor Ildau. En een mooie zwembaan voor Zaken. Dus ik ga maar lekker zwemmen. Yeah. Zaken, wist je we klimmen squallen? Ja. En wat gaan we nou doen? Een poster ophangen. Een poster ophangen, hè, bij juf. Zullen we dat doen? Want het is echt van taalplan Friesk, hè? En echt van Friesk op basisschool. Dus we komen op alle basisscholen in Friesland komt er een poster. En deze poster mij weer zelf ophangen. Ja. Waar is die klaslokaal? Mem is hier al een heel skof net west, want er mij net eigenlijk net meer heid en de mem naar binnen. Dus. Zit men die door? Even die dichter door? Ja? Om die orenkant. Om die orenkant is toe, hè? Ja, men weet het nog wel, ja. Dus je wordt helemaal verloren, hè? Is juf er nog? Hey juf! Hey Zaken. Kom je me helpen? Nou, net echt, hè? Nee. Wat is er voor juf? Een poster. Een poster? Ja. Wat staat erop? Laat juf maar eens zien. Iedereen staat erop. Ildau, Zaken, Heid en Mem. Boeken. En naar je dijk en naar je vlag. En boeken en een Ah ja, boeken. En een bal natuurlijk. camera. En waarom gaan we die ophangen dan? Dat is voor de vlag. Voor de vlag. Ja, en wat zit er in de vlag eigenlijk centraal? De Frieske taal, hè? We bekijken de vlag ook heel vaak op school. Ja, zaak zelf tijdens het bal eten. Ja, tijdens het fruit eten. Of fruit eten. Ja. Wat leuk. En ik denk dat bijna iedereen hier wel kijkt naar jouw vlag. Ja. Waar zullen we hem ophangen dan? Wat is een leuk plakje, Zaken? Eigenlijk is wel leuk dat van buiten ook zien, of niet? Oh, dat is echt wel leuk, ja. Zullen we hem dan hier op de deur hangen? Dan kunnen we hem ook van buiten zien. Hé, dat is een goed idee. Ja, dat is een goed idee. En er zit ook een QR-code op, juf. Dus dan kan iedereen met de telefoon die kan hem scannen. Oh ja. En dan komt het foto op het YouTube-kanaal uit. Oh, dat is ook leuk. Dat is handig, hè? Oh, dat kunnen de kinderen uit groep 8 wel, want die hebben vaak, Die heeft vaak al een telefoontje, ja. Ja. Nou, Nou, zal ik hem vasthouden dat jij gaat plakken? Kun je erbij? Kun je erboven? Oh. Dan zal ik het hoekje doen. Een beetje onderste. ja, dat is de onderste hoekjes, jongens. Ja, mag hiertje. Zit Zit er om die vinger in, hè? Dat is echt wel wat. Nou, Cees. Nou, kom. Zit er erop in. Ja, ik heb ja, maar stel ik maar op druid, hé. En de laatste hoekje nog. Nou, Nou, chef. super. Nou, mooi juf dat het mocht. En dan ben ik benieuwd wie je morgen als eerste ziet. Want bij ons zie je het niet zo goed. Moet weer eens naar buiten. Ja, Ja, moet jij de rest maar even tippen. ja. Maar even morgen is chillen op mijn boetenbordje. Ja? Hé, dankjewel juf. Graag gedaan. Zeg ik dankjewel. Doei doei.
zaken. Ja. Nou, daar hing het een poster. En de orenposter die kon dus maar de post naar alle orenbasis kwam. Dan hing je ze aan overal, hé. Is het zin om te zwemmen? Ja. Maar houden dat stuk ik nog net thuis. Ja, weet ik net. En maar eens even zien. In die tas zit ook nog wat voor die. Mijn zwemmen. Hoe vies die? Mijn jongen. Die mag je toch aan. Cool? Ja, maar dan hoeven we niks meer, haast niks meer. Maar Mem wil ook wel zwemmen. En Ilda mag nog op hele ding. Ja, en Mem wil wel zwemmen. Mem gaat zwemmen. Vind je het mooi zwembroek? Ja. Wat zaken er klaar voor? Ik kan eraan zijn jumpen. Ilda is mij. Ook zo de kapper hoor. Zo. Wacht. Wie wil lekker de kleer voor Shimma? Mooi zwembaan. Oh, sorry. Sorry, Mem. Rispioren zijn. Ja. Rispioren. Nee, hè. Ah, Laurens. Oh, daar komt het. Ja. Zaken te doen? Wat een krant zetten. Op de plaats. Ah, mooi man. Ruben. Klaar. Jongens, wat hebben we hier mooi. Boutje, wat hebben we hier goed vol, hoor. Top, hè? Dit is wel mooi. Bedankt! Hallo! Lekker! Hoe vies dit zaken? Leuk. Leuk hè? Bloeds. We gaan weer on op. Laagst om hier? Wat hier, we hebben de baantje in de hollen. We gaan weer op hoes aan. We gaan heerlijk zwemmen. Wat zei de zaak? Oh, zit weg. Oh nee. Ja, goed zo. En we gaan weer op hoes aan. We gaan heerlijk zwemmen hier de boutje. Ja. Ja. Maar Mem kwater dan niet. Ja, joh, maar ja, ik moest bij Ilda wezen, hè. Dan, oh god, het gaat lekker. Dan hebben we het lekker makkelijk eten, want we krijgen eten van het dorpshuis bij Janko en Tjitske. Die hadden elke waarsje en tongensje kist eten bij hen. Ja. Nou ja, om hun ook wat te stiepjen en nou ja, van wie wel lekker makkelijk hebben we daar eten bij, hè. En dan zullen we daar even een poster ophingen. Dus dat doen we er wel, hè. Zo, we hebben ze even omstroept. Ja. En we hadden een poster gepakt, die had zakenbeet. En we gaan om eten bij Janko. We zijn bij het dorpshuis. Dat is een... Geel, de piepengeel. Weet je wat een piepengeel is? Nee. Een krode. Tja, bij dat plaatje zit er ook een krode. Is dat? Ze heet een klooien, eigenlijk niet vriendjes. Ja. Piepen. Broeken we eigenlijk net, hè? Ze zijn gewoon krode. Nou, ze zijn zin dat ze wat eten van zijn kleine zaken. Ah, goeie. Hallo. We hebben wat van je, en nou goed is hij wat voor u is, hè? Door een ruil. Wij hebben wat van je. Lekker, lekker, lekker. Maar zaken, dit krijgen we hier. Doe ik snel, hè? Lekker. Waar staat die eerst allemaal even posten? Ja. Wat mooi, man. Gelukkig lekker op die mee, joh. Gelukkig hoor, jongen, hè? Bedankt. Bedankt. Janko, net bedankt. Bedankt, Janko. Ja. Zeg maar eens even zeggen, met Fleur het boert ook wat op, hè? Ja. Ik denk het net zo vol op. Nee. Nee, om balen, hè? Ja. Ja. Nou, ik hoop dat het aan bij mij aankomt. Nou, even geduld. Nog even op het tosten bieden. Hey, dat doen we voor. Dan doen we weer een drankje aan de bar. Ja. Doen we. Hey, ontgauw. Als je dit is wel mooi, want ik ben chits. Maar dit is echt een chits, hè? Chits en chits. Het is een chit. Mooiere naam inderdaad. Ik heb wel bij het op de poster. Ja, maar wij is ook chits. Die eerder was tegen. Ja, maar. Hey, lekker. Hey, dankjewel. Doei doei. Lekker, lekker. Van Janko en Chit. Dank je. En ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je.
het een blauw toen kon hij via net het zilver te downloaden van die tablet of zo.